President Chandrika Prasad Santokhi wacht informatie van deskundigen af om te bepalen of er een noodsituatie in het district Nikeri zal worden afgekondigd als gevolg van wateroverlast. Dat zei het staatshoofd gisteren in een live uitzending van de communicatiedienst. De wateroverlast ontstond vanwege een dambreuk die eerder deze week plaatsvond. Minister Uraiki Dramsaran van Sociale Zaken en Volkshuisvesting, die ook naar het gebied ging, sprak vandaag in Koroni journalisten toe. Dat is een ding door de voetnoten, dat we horen makandra, dat we bondru en dat we tjara herstel komen. In deze tijd van nood zijn jullie het voorbeeld, moeten wij het voorbeeld opgeven richting de samenleving. Dat in deze tijd van nood dat wij elkaar zullen ondersteunen. Of het nou vanuit de regering komt, Santokhi Brunswijk, of het nou komt vanuit de verschillende werkarmen. Wij zijn er allemaal om als één naar buiten te gaan, als één onze medemens te helpen. En bij deze mag ik met trots zeggen, vandaag zullen jullie een start zijn geven, zullen wij gezamenlijk start zijn hier geven. En het mooie van is dat ik al in Koroni was, dat ik al naar enkele gebieden ben geweest en het heeft mij echt geraakt. Niet alleen in hoedanigheid als minister, maar ook lik man van Kondre, lik Stranamang, heeft het me ook geraakt. En vandaar dat ik van mij kan uitzeg, het is goed dat we binnen korte tijd, net als wat we beloofd hebben aan de samenleving, dat we zo snel als mogelijk de mensen te hulp schieten. Er is momenteel een regeringsdelegatie in het gebied om zich te oriënteren. Minister Ramsaran gaf het start zijn voor de landelijke voedselpakkettendistributie. De distributie begon vandaag in Koroni, die ook zwaar getroffen is door wateroverlast. De regeringsdelegatie bestaat verder uit Gracia Emmanuel van Regionale Ontwikkeling en Sport, Krishna Mathura van Defensie en Rishma Kuldeep Singh van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken. Samen met de districtscommissarissen van Nikeri, Shinrita Gobardan en Michael Winter van Koroni, worden levensmiddelenpakketten verstrekt aan mensen die getroffen zijn door de wateroverlast. De president beloofde dat de getroffenen niet in de steek gelaten zullen worden.